vele stijgingen van COVID-19-besmettingen zal de overheid wederom een aantal besluiten moeten nemen. Ondanks alle protest is het besluit bijvoorbeeld genomen dat de scholen normaal starten vanaf maandag. En moet er weer een lockdown komen, zal dat ook een van de besluiten moeten zijn van de regering. Dat vroegen wij aan parlementariër Sham Binda van de VHP, die als volgt hierop reageerde. Je bent in een samenleving, hè? Het leven gaat door. Je kan niet steeds alles afsluiten, het is achteruitgang. Je weet zelf wat voor situatie we zitten in het land, financieel, economisch. Dus ik denk dat de activiteiten gewoon door moeten gaan. Belangrijk is dat we dus de regels wel in acht nemen. Ik ben geen voorstander van lockdowns. Ik denk tot 11 uur 's avonds is goed. Want dan heb je dat stukje wat criminaliteit, nacht- of ochtendcriminaliteit, heb je dus een beetje verminderd. Of beheersbaar gemaakt. Maar ik denk dat we ook moeten kijken naar de commerciële activiteiten van bedrijven. In het afgelopen jaar zijn er veel mensen werkloos geworden. Bedrijven zijn gaan inkrimpen vanwege hun slechte omzetten. En natuurlijk zijn er veel bedrijven ook gesloten. Met name KMO-bedrijven. Je weet, mensen in de horecasector hebben het heel moeilijk gehad. Horeca is niet iets dat je kan laten. Als je aan bederf onderhevige goederen hebt in je vriezer of zo, kan je niet zeggen, oké, ik zal het na een week of 2 weken gebruiken. Begrijp je? De kwaliteit gaat achteruit. Dus vandaar dat ik zeg, we hebben ook de groothandel. Mensen die moeten leveren aan de supermarkten. Dat moet allemaal door kunnen gaan. Dus ik denk niet dat het een wijs besluit is om weer naar een lockdown te gaan. Althans, ik ben geen voorstander ervan. En vandaar dat ik zeg, de scholen moeten gewoon open gaan, maar mensen moeten zich houden aan de regels. En ik denk dat is een uitdaging voor die samenleving, want een hoop mensen hebben in de afgelopen tijd gefeest. Ze hebben zich niet gehouden aan de regels. Nou, dan krijgen ze de regeling gepresenteerd. Wie zich houdt aan de regels, denk ik, zal niet besmet raken. En wie het vrije leven in wil gaan, is hun eigen keuze. Het enige wat men wel rekening moet houden, dat men extra druk zet op de gezondheidsmedewerkers. En die druk kan niet constant zijn. Vandaar dat ik zeg van, nou, ook mensen zullen in quarantaine thuis geplaatst worden in plaats van naar het ziekenhuis te gaan. Om die druk te verminderen. Met alle gevolgen van die natuurlijk. Weet je, dat, maar ik denk, althans wat ik heb gezien, de meeste mensen die COVID reeds hebben gehad, die hebben niet voor een tweede keer COVID gehad. Althans is mij niet bekend. Dus vandaar dat ik zeg, mensen moeten de verantwoordelijkheid zelf nemen. Ja, maar moet men toch, gaat gezondheid toch wel boven commercie? Nou, kijk, je kan gezondheid niet zien zonder commercie. Commercie heeft te maken met de economische ontwikkeling van het land. Het zou een grap zijn als die grote mining companies allemaal zouden sluiten. Het zijn 24 uur draaiende bedrijven, operaties met hoge kosten. En hetzelfde geldt ook voor winkelbedrijven hier. Er zijn grote winkelbedrijven met veel inventaris. Die dingen moeten verkocht worden. Ook met levensmiddelen. Die dingen hebben vervaldatum. Je kan niet blijven uitstellen en lockdowns. En de data dus die erop aangegeven is dat een korte levensduur heeft. Maar dat ik zeg, men moet rekening houden met het effect op de economie. En natuurlijk ook het sociale aspect. Mensen, we zien het nu in Europa, mensen worden in feite heel mismoedig, depressief in Europa, omdat ze opgesloten zitten. Daar hebben ze ook een weersprobleem natuurlijk, maar wij hebben dat gelukkig niet. We zijn een beetje in de open air. Maar ook als mensen bij elkaar willen komen, mag het geen probleem zijn, zolang je buiten elkaar ontmoet in de open air. En als je de Mohana-regels natuurlijk in acht neemt, dat je mondkapje opdraagt, je handen wast, etc. Begrijpt u? Dus die 1 meter afstand ook. Dus ik denk, de verantwoording, we moeten leren leven met COVID. Want als dit zo'n 10 jaar doorgaat, dan begrijpt u dat de hele wereld failliet zou gaan als ze alle regels in acht moeten nemen. U ziet, de wereld gaat ook open, hoe moeizaam het soms ook is. Men is ook aan het experimenteren. U ziet zelf door die hele sluitingen en die economie die afgesloten zijn. Ziet u wat er is gebeurd nu met de containerprijzen? Men haalt hun schade in. En uiteindelijk moeten wij als klein importland het gelag betalen. En wij moeten eigenlijk de mensen geven. U weet zelf, in de landbouwsector zijn er mensen ook beperkt geweest om naar hun velden te gaan vanwege die lockdowns. En daarnaast heb je ook dat markten gesloten waren. En we moeten dat voorkomen, want groente is iets aan bederf onderhevig.
En we moeten de mensen hun brood niet uit hun mond halen. Dus vandaar dat ik zeg, je moet naar de hoge gemiddelde kijken. Maar het grootste belang is dat je als samenleving economisch verder gaat. Ja. En u zei we gaan moeten leren leven met COVID. Heer Binda, betekent dat stukje handhaving er dan niet hoeft te zijn? Nee, die handhaving moet er zeker zijn. Kijk, wat ik mis eigenlijk, is dat er bepaalde activiteiten niet gepleegd mogen worden. En dat is een verantwoording van de burgervaders. De politie is daar. De burgervaders moeten hard optreden en ingrijpen waar het verkeerd gaat. Men moet een beetje strenger gaan letten. Er is een uitzonderingstoestand, maatregelen zijn er voor uitzondering. En je moet gegevenlijk daarmee werken. Het is een wet. De mensen mogen het niet overtreden en de handhaving moet zeer zeker plaatsvinden. En men moet niet erg zacht omgaan met dit keer kijk ik door de vingers, nou matief me of die jongens. Kijk, er zijn mensen die, het is verboden in de openbaarheid alcohol te nuttigen voor winkels. Alles gebeurt gewoon, politiewagens rijden langs, ze doen niks. Maar de burgervaders geef ik de schuld, want ze moeten hard optreden. Ze weten niet soms wat in hun district gebeurt. En al zijn er rapportages, want iedereen weet, we zijn in een kleine samenleving, waar de concentraties zijn. Waar mensen gewoon komen en gaan en de regels vertrappen. Ik denk dat je daar op moet concentreren. Je moet de wet handhaven. Je moet zorgen dat die handhaving van de wet er is. En dat er geen misbruik wordt gemaakt. Maar ja, als je vergunningen geeft aan mensen om te feesten, of wanneer er mensen feesten omdat ze invloedrijke mensen zijn, treed je niet op, ja. Dan krijg je burgerlijke ongehoorzaamheid, want die ene zegt, als hij mag, waarom mag ik niet? En dat moeten we voorkomen, want we hebben nu gezien in de afgelopen tijd, is er burgerlijke ongehoorzaamheid ontstaan. Er was avondklok 9 uur, ik dacht 30 en 31 begon, 30. Hij zag 11 uur 's avonds, iedereen reed maar vrolijk rond. En dan kan je niet meer optreden. Want de massa geeft geen hoor meer aan jouw wetgeving, et cetera. En dat moeten we voorkomen, want de zaak gaat dan escaleren. En dat willen we zeker niet hebben. Ja. Vandaar dat mensen zich dan ook steeds blijven afvragen, heer Binda, of bepaalde werkarmen die juist belangrijk zijn in de handhaving, of mensen nog serieus kan nemen. Nou, ik zeg, als je mensen op posities hebt geplaatst, in dit geval de DC's, en ze functioneren niet, moet je ze ontslaan, moet je ze vervangen. We hebben mensen nodig die wel kunnen functioneren, mensen die wetgeving voor ons serieus nemen. Weet je, want we zitten onze tijd niet te verdoen daar in het assemblee om wetgeving te maken en het wordt toch niet nageleefd. Begrijp je, we moeten die mensen hard aanpakken. En het zal dan een voorbeeld moeten zijn als je een paar van deze DC's naar huis stuurt. Begrijp je? En dan vervangt, dan zullen de rest die komen, of die er zijn nog, die zullen zien dat je serieus bezig bent. En dat ze hun positie moeten kennen. Ze zijn de burgervaders, zij moeten zorgen dat het district waarover ze eigenlijk de scepter zwaaien, dat er ordening is. En die ordening krijg je met wetgeving, de politie is een arm, een werkarm ook. Dus ik zeg, ik ben teleurgesteld, laat me het zo zeggen, in vele DC's hun prestaties. En u zegt, DC's die niet presteren, moeten naar huis gestuurd worden. Men zegt vaak genoeg, ja, die niet presteren, moeten naar huis gestuurd worden. Maar daar is wat ook mensen afvragen van, dat is toch simpel gezegd thuis sturen, maar met behoud van al hun salaris, met hun salaris en alle andere privileges. Nou, ik weet niet hoe de privileges en salarissen zijn. Ik ga me niet begeven op glad ijs om daarover te praten. Maar ik denk, als je niet functioneert en je hebt dringende redenen, althans het bedrijfsleven kent dat. Als iemand niet in mijn bedrijf functioneert en ik heb dringende redenen, mag ik die persoon ontslaan. Zo simpel is het. En ik denk, de DC's allemaal zijn in dienst van de staat Suriname. En als ze niet presteren, moet je zeggen goodbye. En je moet iemand anders nemen die wel die branding heeft en die het werk serieus neemt. Ja. Heer Binda, en voor de KMNO, dus voor de kleine middelgrote ondernemers, hoe was het jaar toch 2021 voor hun? Ik zou zeggen niet geweldig. Veel bedrijven hebben hun deuren moeten sluiten. En natuurlijk gepaardgaande met werkloosheid van hun arbeiders. Het is een uitdagend jaar geweest. Iedereen moest inventief te werk gaan om hun bedrijf te redden. Maar wat ik jammer vind eigenlijk is dat de regering niet heeft ingespeeld op de opvang van die KMO-bedrijven. Die COVID-fonds heeft niet gewerkt.
Maar daarnaast vind ik, er moest eigenlijk een alternatief gezocht worden. Van als je bedrijf niet lukt, wat voor mogelijkheden hebben. En dan kijk ik meer in de richting van grond, beschikbaarheid van grond. Mensen mobiliseren om tot die productie over te gaan. En ik vind in die productiesector zelf, met name de agrarische sector, is er weinig of niets geïnvesteerd. En ik zeg altijd, als je als winkelier het niet, als je werk niet goed gaat, moet je alternatief hebben. En dan is daar de overheid, het ministerie van LVV, Handel en Industrie, dat zij moeten inspelen en de mensen op weg moeten helpen, moeten begeleiden van luister, als dat niet loopt, kijk naar dit. Begrijp je? Want niet iedereen is erg inventief, maar ook de middelen zijn er niet. In de afgelopen tijd, u ziet, de bankaire wereld heeft ons teleurgesteld. Begrijp je? Het is niet erg klantvriendelijk, nog minder bedrijfsonvriendelijk, want de bedrijven komen op een gegeven moment niet aan leningen. Kleine zachte leningen krijgen ze niet eens. En de rentes zijn sky high. Laat me het zo zeggen, de rentes zijn ongelooflijk hoog. We praten over 18 tot 21%. Ik bedoel, niemand wil op dit moment in de schulden gaan. Vanwege die onzekere situatie. Dus ik denk, de regering kan meer gedaan hebben voor wat betreft het initiatief om mensen te stimuleren andere richtingen op te gaan. En er is nog steeds de mogelijkheid natuurlijk om mensen te herscholen en natuurlijk te mobiliseren en te motiveren om te zeggen, maar luister, ga in die productiesector. Ga proberen te produceren. Begrijp je? Ga kijken als je groente plant, de ondernemers die groente planten en met hun groente zitten, hoe ze het moeten verduurzamen. Weet je wat ze ermee kunnen doen? Ze kunnen dehydreren, drogen, verpulveren en verwerken tot poedervorm aan groenten of kruiden. Weet je, als we kijken naar soepgroenten, et cetera. En ik heb het geëxperimenteerd voor mezelf. Gelooft u mij, die aroma van die soepgroenten blijft er. Mensen moeten een beetje meer gaan nadenken van hoe kan ik zaken verduurzamen. Maar dat is natuurlijk ook een opdracht voor de regering. Hoe kan je groenten verpakken, versnipperen, verpakken, in de vriezer zetten. Ik heb begrepen ook dat vele groenten met stikstof gevuld worden. En dat proces moet je op gang brengen. Je moet op gang brengen, want we praten allemaal over productie. Maar als we een bestelling uit het buitenland krijgen, kunnen we het niet aan. Snap je, ook het maken van chips? Er zijn zoveel modellen, mensen doen huisvleters. Je moet stimuleren, je moet ze gaan kijken, je moet misschien ze oproepen, je moet ze erkennen en je moet zeggen van luister, nou kijk, hoe kunnen die chips een beetje anders aanpakken. Professioneler, ook mensen helpen aan kleine machines. De overheid moet mensen stimuleren tot die productie. En er zijn kleine, goedkope, betaalbare machines. En je moet een fonds gaan kweken, natuurlijk een fonds gaan ontwikkelen. Van luister, voor KMO-bedrijven hebben we een fonds, u kunt lenen. Weet je, binnen de 6 maanden als u afbetaalt is het rentevrij. En je kan zo dus met heel lage rentes komen, waardoor mensen gestimuleerd worden om machines binnen te brengen, kleine machines. Bijvoorbeeld, je hebt ook de creditline met bepaalde landen als India. Dan kan India zeggen van luister nog, geef me een creditline voor ondernemers waarbij we alle equipment en machines bij jullie afnemen. En die mogelijkheid is er. Er is een Exim Bank, de mogelijkheid is er. Maar we moeten werken eraan. Ja, en is er binnen IMF programma's voor KMO? Nou, zover ik heb het nog niet gehoord. Ik ben benieuwd, want ik wil weten ook wat zijn de eisen van de IMF. Dus die regelgeving heb ik niet gehad. En dat ga ik ook vragen bij de regering. Ik ga zeggen, luister, ik wil een overzicht hebben voor de eerste tranche. Wat moet je uitvoeren in de tweede tranche? Wat is de eis? En de derde tranche gaat zo voort. Dat overzicht moeten we krijgen, zodat we de regering kunnen volgen. Van wat zijn we bezig mee? Want ik zie nu plotseling dat er geld geveild wordt. Zogenaamde kredieten die aan de bank, of geen krediet aan de bank, hun geld kan, termijndeposities noemen ze het. Dat de bank hun geld kunnen zeggen tegen hoge rentes. En dan vraag ik me alle gemoeden af. Als je zo'n hoge rente aan de mensen geeft, om geld af te romen, om een geldkrapte politiek te voeren, waarom geef je zulke hoge rente? En uit welke pot put je die rentes? Want dat is een grote vraag voor iedereen. En ik heb het vermoeden dat dit een van de eisen van de IMF is, om dus die betalingsbalans en in deze de goederenbalans, et cetera, in evenwicht te brengen. Begrijp je dus? Het is van twee kanten bekeken. Ik heb het vermoeden dat men die interventies althans pleegt, dit soort zaken pleegt op dit moment, om die door die geldkrappolitiek
beoogt men eigenlijk dat die druk op die valutamarkt wegneemt, waardoor die koers stabiel blijft of eventueel zal zakken. Maar, ik heb het ook altijd gezegd, die informele sector is groot, het cashgeld is daar. De banken op dit moment werken giraal met de centrale bank, dus hun stortingen wordt giraal gepleegd. En wat het vervelende is eigenlijk dat de mensen bij de bank, althans wij cliënten, er niks van merken. We benefitten niet ervan. De banken maken bogo geld. Volgens het systeem. Dus ik heb altijd gezegd, waarom laat je het volk niet participeren? Als je wil afromen, verkoop obligaties met een goede rente. En dan zal iedereen met zijn geld komen om obligaties te kopen. Heb je al vreselijk veel afgeroomd. Dan ben je niet afhankelijk van sky high, hoge rentes van 79 en 80% die je de bank geeft. Geef de mensen, laat ze obligaties kopen. Geef ze 15 of 20%, dan zult u zien hoe druk het wordt. En laat die informele sector inspelen erop, want een hoop geld is buiten. Laat ze allemaal komen kopen. Dan hebt u al zoveel geld afgeroomd en je krijgt de inzage van luisteren. Nou, wie zijn de mensen die groot kapitaal bezitten? Dus dat zijn mogelijkheden die er gepleegd moeten worden. Maar ja, de discussie is nog niet afgerond, denk ik. Er is al gewerkt, maar wij als assembleeleden gaan vragen stellen. Men moet duidelijkheid komen, transparant beleid. We moeten weten wat er daar gebeurt. Want u weet, we zijn in de afgelopen tijd, toen de vorige regering was, zijn we beetgenomen. Mensen zijn vandoor gegaan met de kasreserves. En we willen niet dat dit soort praktijken weer gebeuren binnen onze centrale bank. Vooral niet met die IMF. Want als de IMF ziet van er worden scheve schaatsen gereden, dan gaan ze het ook stoppen. Maar we gaan ze ook stoppen met die tranches, want je moet een bepaald proces uitvoeren. Je wordt zeer disciplinair begeleid en je moet veel rapportages doen. En als men ziet van er gebeuren dingen achter de schermen en die transparantheid is er niet, dan hebben we een probleem.